Goedemorgen. Wie ben jij? Kolk. Jan Kolk. Waar is Jean Boersma? Die kon ik al. Waarom niet? Nou, die is ziek. Die zit onder de rode bulten. Mag ik me even voorstellen? Korporaal Jan Kolk. Aangenaam. Jouw vriend? Ja. Luister. Die is een AP35. Met een ingebouwde digitale equalizer. Is de memory scan. Van 35 hertz. Ja. En is de time detector. Niet verbonden met een ontsteking met de lava om me gaat gaan. Ja. Het is een boom. Een boom. Heb je het werk nooit eerder gedaan? Nou, nee, ik was altijd lid van de marinierskapel. Oh. Maar ze hebben me overgeplaatst. Oh, juist. Ja. Nou ja, we hebben niet veel tijd moeten opschieten, hè? Ik heb wel in de sloop gewerkt. In de sloop. Daar had je ook rare dingen. Wij moesten eens een keer een paar schoorstenen opblazen. En toen hadden ze een ontsteking, hadden ze de opblaasmaterialen, hadden ze aan de verkeerde kant van de schoorsteen gezet. Ja. Dus die vielen om en die vielen bovenop een afgebouwd flatgebouw. Ja. En daar stond de aannemer net bovenop te zwaaien. Kunnen we doorgaan? He? Ja. Ik heb geen seconde te verliezen. Ja. Eenmaal bij de ontsteking ben, kunnen we niet meer terug. Nee, nee, dat begrijp ik nog wel. Okay. Dat begrijp ik. Hallo. Als ik jou moet, zou ik er niet op slaan. Ah, vanwege de explosieve onevenwichtigheid. Je weet me nooit. Ja. Zo. Hier is de draad dan. Ja. Ik ga nu naar binnen. U gaat waar? Waar gaat u? Daar. Ja. Moet je nou eens even kijken. Kijk nou de gezemmetjes. Roomboter 1,95, daar betaal ik thuis 50 centen meer voor. Concentreer je, ik heb je nodig. Ja. Zo, dit was de bekleding. En ik ga nu de stroom op twee punten tegelijk onderbreken. Daar. En daar. Als je dat gedaan hebt, wil ik dat jij die rode draad hier, dat jij die doorknipt. Die rode draad? Begrepen? Doorknippen is geen probleem. Ik kan u wel vertellen, majoor, dat het een eer is om met u te werken. Ja, ik ken u al, hoor. De jongens in de kantine hadden het vaak. Die hebben het vaak over u. Als er één dan een wind plaatst, zeggen ze, nou, dat is een mooie blindganger. Voor die oude beverik. Oude beverik? Ja. Noemen ze mij de oude beverik? Nee, niet allemaal. De meesten noemen u de oude prutser. Dan zeggen ze, wat ik nou weer vandaag heb gehoord van die oude prutser. Knip die draad dan maar door. Ja. Mag ik dat wel even goed doen? Want ik doe alle dingen heel graag. Graag. Maar ik doe ze altijd graag goed. Ik begrijp het. Dat heb ik van huis uit. Zo. Welke rode draad? Die rode daar. Wat is de rode? Ik ben namelijk kleurenblind. Weet je wat? Ja. Hou jij die schoenen eens vast. Ja? Mag ik zo vrij zijn? Voorzichtig. Ja, ik heb... Heb je ze? Ja. Heb eens? Ja. Oké. En goed vasthouden? Ja. Anders kunnen we straks van de muur afkrabben. Wat is dat nou? Ik ben van Groningen, ik heb gevoel voor humor. Dan kunnen ze ons van de muur afkrabben. Maar ik zit eruit ze krabben. In mijn bossen. Nee, dit is niet. Hou het stil! Ja, ik was hem even kwijt. Ja, die kan. Ja. Okay. Ja, heb u... Heb je zo'n bruis goed vast? Ja, ik heb zo... Want u komt dat moeilijkste gedeelte. Ja. Ja? Ja. Waar? Ja. Het is toch wat, u heeft toch wel een verschrikkelijk werk ook, hè? Elke dag oog in oog met de dood. U hebt toch een familie op u wacht? Die zit op u te wachten. Ik begrijp niet dat u het volhoudt. Nee, dat begrijp ik ook niet. Nee, en u hebt toch een leuke vrouw. Eén verkeerde beweging en ze kan in de weduwe wezen, weet. En een leuke dochter. Hoe heet ze ook weer? Kitty. Ja, Kitty. Nou, een leuke meid. Kan je, hoor. Nou, die lust er maar pap van. Hoe oud is ze? 16. 16? Nou, die lust hem zeker wel. Die zeggen, die jongens in de kantine. Ja, ze is net een vader ook. Een echte avonturierster. Een lekkere snelle wip en een wapendepot op een grote berg. Gaat u weg. Wacht u, meneer, majoor van Rien. U heeft de rode draad nog niet doorgeknipt. Nee, dieren. Maakt niet uit, majoor. Kolk redt zich altijd. Ik heb altijd... dit is dus de anode. Dit is de transjuice. Die klok staat alleen niet gelijk. Die zal ik...